En is 5 jaar geleden al een keer, heb ik mij laten vertellen, prinses geweest. Maar vandaag is ze adjudant. Dames en heren, de deuren. Wie staat er voor de deuren? Allemaal! De deuren, de deuren. Wie staat er voor de deuren? Dat vraagt in ons af. Dames en heren, 5 jaar geleden was de prinses. Handen op elkaar voor adjudant. Wie dan de prins of prinses wordt dit jaar? Achter deze deur staat hij of zij klaar om zich bekend te maken. We gaan naar de deuren. Nog een keer. De deur, de deur. Wie staat er voor de deuren? Dat vraagt hij ons af. Hij is gek op muziek en Formule 1. Dames en heren, hier is van de jeugd Prins Davy! Welkom, Prins Davy, adjudant Berit. Jullie zijn nog niet helemaal compleet. We gaan jullie eerst installeren. Ja. Kijk, ik word nu al hersteld door de overheid. Allereerst gaan we beginnen met de prinsenketting. Nu is er nog steeds geen prins. Er hoort nog een mooie steek bij. En als laatste, het belangrijkste, raak hem niet kwijt. Maar daar ben ik ook niet bang voor, want je hebt ervaring zat naast of staan. Hier staat Prins Davy. Tot de zon, volgende steek nog zetten. Nog niet? Oké. Gaan we installeren onze adjudante, Berit. Geef ze een applaus, Prins Davy, adjudant Berit. En dan gaan we nu over tot het voorlezen van de proclamatie. Ik geef graag het woord aan Prins Davy.
wij, Prins Deli en Adjutant Berend, doen proclameren dat. Ten eerste. Dit is nou... Ik, jeugdprins Deli, weet ook wel waar ik aan begin. Want na mijn zus Berend ben ik de tweede jeugdheerster van het gezin. Alaaf. Ten tweede. Ons gevolg en feestteams zijn altijd voor ons klaar. Ze zijn onze steun en toeverlaat dit jaar. Alaaf. Ik ben eigenlijk net te jong voor de kroeg, maar energie hebben we genoeg. Ten vierde, we gaan met z'n allen op de wagen waar we lekker aan een broodje frikandel gaan knagen. Ten vijfde, leef vandaag, denk aan morgen, geniet van carnaval zonder zorgen. Alaaf. Ten zesde, carnaval vieren we niet alleen, dat doen we met veel gezellige mensen om ons heen. Alaaf. Ten zevende, dat jullie hier naartoe zijn gekomen vind ik heel fijn. Ik ben trots om jeugdprins Zer Tommelzotter te zijn. Alaaf. Ten achtste, als ik laat thuis kom hoef ik geen preek, want ik heb de veren in mijn steek. Alaaf. Ten negende, met zoveel lieve mensen om mij heen is vandaag een feestje bouwen geen probleem. Alaaf. Ten tiende, ik ben net nog te jong voor bier, maar met wat fris heb ik ook veel plezier. Alaaf. Ten elfde, na 5 jaar staan we hier weer. Ouder, wijzer, maar we gaan weer tekeer. Alaaf. Onze leus voor het komende carnavalseizoen zal zijn, heb het lef om anders te zijn. Alaaf. Dankjewel, Hoogheid. Dat was een geweldige proclamatie. Misschien kan Peter even een leuk muziekje opzetten voor de Polonaise. Felicitaties pas straks na opkomst van de grote Hoogheid. Dank u. Ik ga nu heel snel achter.